Hey mensen, goedemorgen. Welkom bij een nieuwe werkplaatsvlog. Top dat jullie weer kijken. Nou, we hebben hier even wat ruimte gemaakt. Want we gaan deze week beginnen aan een nieuw projectje. Wat we tussendoor gaan doen. En dat is een opdracht voor OOC en Rijvereniging NL. Ja, klopt hè, Rijvereniging. Ik zat te denken, was het nou Nederland? Nee, NL. Rijvereniging NL. Dat is een organisatie en er zijn zo'n 300 carrosseriebouwbedrijven bij aangesloten in Nederland. Carrosseriebouwbedrijven, dat is dus niet zeg maar carrosserie bouwen van auto's, uitdeuken en plamuren. Nee, dat is zeg maar echt gewoon vrachtwagens ombouwen, bussen de opbouw maken. Kijk, als je een vrachtwagen hebt, ja, je hebt zeg maar niet een vrachtwagen die mooi met een laadbak en alles zo in één keer uit de fabriek komt. Die laadbak die wordt gemaakt door carrosseriebouwers. Bijvoorbeeld ook vuilniswagens, dat soort dingen. Ja, er zijn een heleboel bedrijven die doen dat. En ja, die wilden graag wat aandacht via ons YouTube-kanaal. En dus waren wij gevraagd om iets te bouwen. En ja, wij dachten, weet je wat, dan gaan we het noodzakelijke met het aangename verenigen. En we hebben nou dus een houtkachel. En we moeten nog als hout halen eigenlijk. Er ligt een hele berg, heb ik meegebracht van het oude huis. Maar het zou handig zijn om daar een speciaal voertuig voor te bouwen natuurlijk. Kijk, een tractor met kar, dat is een heel groot lom ding. Daar kan je eigenlijk niet echt makkelijk mee gedraaid komen in het bos. We hebben hier achter een stuk bos zitten nog. Ze wilden eigenlijk een compacter voertuig bouwen waar ermee kon. En moet je kijken wat ik op de kop heb getikt. Kijk hier dan. Ja, dat ziet er goed uit, hè. Een schitterende occasie. Ik heb hem nog echt niet bekeken. Ik heb hem zeg maar eigenlijk ongezien gekocht, ja, van een paar fotootjes. En hier af laten leveren. Ik heb hem in het donker van de kar afgerold. En waar staat hij nou? Het is een Nissan Patrol. Hetzelfde als destijds die met die rolkooi eroverheen. Hè? Kijk hier. Ik heb ook geen idee of dat hij het nog doet. Dit is in ieder geval een 3300 zescilinder. Dat is een serieuze motor. Dat is een mooie beer. Geen turbo erop. Diesel. Dat is degelijk. Ja, verder uiteraard 4x4 onderstel. Starre assen. Bladveren. Dat is een degelijke basis om iets van te bouwen. Ziet er alleen niet uit. Ja. Maar laten we eens maar eens kijken of hij nog doet. We kunnen hem ook eerst naar binnen duwen, want het regent. Ja. Duw hem maar naar binnen. Okay. Zal ik het filmen? Ziet er goed uit, hè? Is hij wel los? De motor, als het goed is wel. Als het goed is, is hij los. Dat kunnen we zo proberen natuurlijk. Hij rolde wel. Want net eigenlijk geen versnelling moeten zetten. Kijken. Ja, maar hij rolt niet echt, hè? Nee. Ja, maar zo kan het wel. Vind je van, Derek? Ja, ik denk dat hij het wel gaat doen, dat is wel leuk. Hij schijnt echt lang stil te staan. Hè? Deze ja, staat al een tijdje stil, maar de motor zou niet vastzitten, dus... Dat hoop ik dan, want hij heeft ook nog niet gedraaid. Hij heeft nog niet gedraaid, nee. We hebben hem, ja, ik kan hem nou met, hij staat in versnelling nu, hè. Ik kan hem met een heftige keer tegenaan duwen, kijken of hij rondgaat. Probeer de heftige. Of kunnen gereedschappen bijpakken. Ja, dat kan ook. Dan moet okay, ja, we gaan hem wel even met de heftige, dat is eigenlijk wel leuk. Even kijken of de motor rondgaat. Sleutel pakken, maar het was maar beloofd dat de motor niet vast zat. Dat is dan weer jammer. Ja, ik weet niet, het zou kunnen dat hij los is. Hij kan er eigenlijk hierin staan ook, hè? Ik weet niet welke. Weet je wat, we pakken gewoon even gereedschap. Laat het dat doen. Nou, grote sleutel op de krukas. Eens even kijken. Mooi. Oh, en compressie zat. Oh, hij gaat gelijk rijden. Hij staat nog in zijn ding. Hij staat dus achteruit, joh. Ja, of hij draait de andere kant op. Wacht even, hoor. Nou.
Ja, je hebt welkom, oppressie. Maar dan draai even aan de kant. Zo, stalen neus in, dat is fijn. Ja, dit is goed. Ja, ik voel gewoon een compressie hoor. Zou er nog diesel in zitten? Ik weet het niet. Ja, wel, goed komt. Film je dit? Ja. Hey, gereedschap erbij gehad. Een dopje. Dat hebben we niet echt veel. Nee, dat denk ik niet. Maar ik denk ook dat we misschien gewoon die slang als eerst maar eens in het jerrycannetje gaan hangen, niet? Dan weten we gewoon zo'n idee. Want, oh nee, kijk hier. Oh, nee, die zit, ik dacht die hangt los, maar die zit daar vast. Nee, maar ik weet niet, zit er überhaupt al een tank in? Geen idee. Die hangt er hier onder eens. Zijn voor de achteras of zo? Het is wel een tankklepje. Nou, het hangt er helemaal onder de kont volgens mij, niet zo. Er zit geen tankdop op in ieder geval, dus ik denk dat we even een jerry kunnen. Hier hangt een tank, hier achterom. Maar ik denk dat we die maar eens gewoon keurig gaan uitsluiten. Oké, goed. We hebben in ieder geval al gecontroleerd dat de motor los is. Dat is in orde. Hij heeft ook compressie. Je voelt echt duidelijk de verschillende cilinders druk opbouwen. Dus dat lijkt allemaal in orde. Nou moeten we nog even kijken dat er olie in zit. Kijken dat dat die lucht heeft. En uiteraard kijken of dat we brandstof hebben. Dus dan moeten we eventjes met deze... Even kijken waar die aankomt. Hebben we hier, dit zal de... Die is het, deze. Deze, ja. Deze moet een lange slang aandoen. Daar moeten we even een lange slang aandoen. Dan hangen we die in een kannetje. Dit is de retour. Dan kunnen we in ieder geval diesel oppompen. Voor de rest weinig spannend, denk ik. 24 volt wel. Ja, inderdaad. Er zit er nog accu op. Ja, hier. Ja, hier ook. Sleutel hebben we alleen niet bij gehad. Hier hebben we niet nodig. Zou die gestolen zijn? Ja. Als je zo'n ding gaat jatten, ja, precies. Dan ben je wel een beetje hopeloos, niet? Dan ben je echt een bijstandboer. Ja, nee, ik weet het. Hij is sowieso gejat, want hij stond daar en ze konden er niet in komen, want ze hadden de sleutel niet. Ze hebben ze heel dak eraf geslepen om erin te komen natuurlijk. Ja, nee, zeker. Dat zal het wel zijn, inderdaad. Ja, nee, ja, geen sleutel. Of heb jij hem gestolen? Ik heb hem niet gestolen. Ik heb er wel goed voor betaald, ja. Ja. Oké, laat hem maar starten. De tijd dat je Nissan Patrols voor een paar honderd gulden kocht, dat is toch wel een beetje voorbij. Ja. Oh, mooi hè. Is het wel een leuk gek. Oh, we hebben zo'n radio bij gehad. Zie je dit? Hier moet je kijken. Ja, ik had het al gezien. Met zo'n klavier erop en zo. Man. Wat zit er nog meer? Wat voor opties heeft hij nog meer? Nou, weet je wat ik wel gek vind? Ja, een pookdopje optie heeft hij niet. Dat vind je jammer, hè? Op het stuur staat Datsun, maar hier op de vloerdingen staat Nissan. Ja, dat klopt. Dit is echt precies dezelfde wagen als die... Was dat ook een Datsun? Ja, ook hetzelfde. Ook zo'n bruin dashboard erin en zo. En die auto was ook wit. Ook, is het hem niet? Die, ja, dat zou je bijna denken. Nee, want die had wel een dak. Die was iets minder rot, hoor. Moet dit hier kijken. Hier, voor de grap eventjes. Hier. Oeh, deze is helemaal aangevreten. Oeh, je kan zo naar de motor. Ik zal ze... Hé, wacht eens even. Maar kijk eens of er olie in zit. Hé, kijk hier eens. Pas op, want het is een nieuwe auto, hè. Oei. Oh jee, de bodem valt eruit. Nou, begin maar te janken, hè? Nee, kijk hier. Ja, maar heb je dit al gezien? Woehoe. Ja, die zit echt kei los, die hut. Hey, ze hebben geluk gehad dat hij er op de snelweg niet afgewaaid is. Ja, inderdaad. Ja, of wij pech. Maar waar zit nou de accu, of de pijlstok? Hier dan, wacht. Laten we even checken. Ja, kijk maar eens even. Oeh. Mooie zwarte olie. Wel veel, hoor. Maar dat is goed. Dat durf ik zo wel aan. En dus die uitzetter, inderdaad. Dat hoeft niet, we hoeven hem niet uit te zetten. Dan moeten we een kabeltje aanmaken. Kijk, dat is dit. Daarmee leg je hem stil. Zou je pomp vastzitten en krijgen we een runaway? Bam! Nou, dat is niet te hopen. Dat is wel leuk.
Wel gelijk voor de video. Jerrycan erbij, slang eraan. En dan luchtfilter kunnen we gelijk even kijken. Ja, dat ziet er met altijd gewoon goed, denk ik. Daar ben ik niet zo bang voor. We kunnen hem er ook eraf laten. We kunnen er even gelijk iets opleggen. Mocht ja, die, dan kunnen we ook remreiniger in spuiten. Daar zit er gewoon gloeibezies op, hè? Ja, maar hij zal wel lucht hebben. Dit is toch wel sentiment, hoor, zo'n wagen. Vind je het leuk, hè? Ja, zo eentje had ik precies. Heb je er ook mee gereden ooit? Ja, ja. Oh, kijk hier nou! Oh, dat ziet er schoon uit. Oh, dat is mooi. Dat ziet er echt goed uit, hè? Ja, ook, ja. Daar word ik altijd gelukkig van. Dan heb je zo echt zo'n hoop zon. En dan haal je er een deksel af en dan is het gewoon nieuw aan de binnenkant, hè? Dat is toch mooi? Nou, we hebben niet zoveel vertrouwen in de oude brandstoftank. Daar kan natuurlijk ook allemaal rotzooi in zitten. Er zit geen tankdop op, dus er kan water in zitten. Die rotzooi willen we natuurlijk niet in onze brandstofpomp hebben. Dus daarom koppelen we even de leidingen die vanaf achter komen af. En hangen we er even een kannetje met verse diesel aan. Dan weet je in ieder geval zeker dat hij fatsoenlijke brandstof krijgt. Ja, het is helemaal niet zo makkelijk af daar. Ja, dus. Zo. Oké. Het is een beetje jammer, we hebben er geen contactsleutel bij gekregen. Dan moeten we dit toch even op een andere manier gaan doen. We hebben nu hier een jerrycan met diesel staan. Hebben we eventjes verbonden met de opvoerpomp daaronder. En de ontluchtingsboutjes even losgedaan. Opgepompt tot we hier brandstof hadden. Er zat een beetje lucht in. Maar nu is hij dus ontlucht, dus het brandstofsysteem moet in orde zijn. Ja, lucht hebben we, motorolie hebben we. Ja, nou moeten we alleen nog even zorgen dat we nog stroom hebben. Dus ik ga even het contactslot daar eraf slijpen. Dan kunnen we met een schroevendraaier starten. We gaan even vanuit dat de kabelboom in orde is. Maar dan komen we dadelijk achter. De accupolen en zo zitten we er allemaal aan. Dus het is een kwestie van twee accu's erop zetten. Eens kijken of die start. Erik. Hebben we wel de vloeistof gecontroleerd? Hebben we ook de koelvloeistof nog even gekeken, of niet? Ja, ik heb net bekeken. Er zit genoeg in. Ik zal even checken. Ja, dit zal wel... denk ik wel echt, toch? Ja. Ah, maar er kan ook niks gebeuren, want die radiator kan ook nooit warm worden. Kijk maar, want het zit helemaal niet vast aan die motor. Wel veilige plek voor de radiator. Zo goed, toch? Achterin, ja. Prima. Oké, laat het contactslot dan maar eraf tjakken. Hij blijft alleen niet staan. Zie je dat nou? Dat hoeft ook niet, want... ja, hij blijft toch wel lopen. Ja. Kijk dat hij niet blijft staan. Nou ja, dat is goed, hè? Dan kunnen we in ieder geval starten. Dus laten we dan even accu's erin zetten. Dan kunnen we hem... Ja, dat staat hij niet aan. Kunnen we hem kunnen uitzetten nog? Hier. Ah... Ik wou net zeggen, dat is raar. Oh, dat is natuurlijk echt tijdens het afbreken net gebeurd. Ja. Ja, dat werkt gewoon, hè? Oh ja, en dan zal dit tikje zal gloeien zijn misschien eerst. Nee, dat is gewoon... Nee, dat kan niet, want dan blijft hij in staan. Dit is echt op slot. Dit is gewoon uit, dan eerst klikje is parkeren dingen en dan is het... Oké, nou dat werkt dan, hè? Goed. Mooi. Kijken. Oh. Ah, oh, nee. Stuk aan. Nee, huh? Wacht even. Nee, dit is niet de accupol. Waar is de accupol nou wel? Nee. Dat, jawel, ja, dat is hem wel. Dat is gewoon een... Dan moeten we misschien... misschien even aan elkaar pluizen dan. Er gebeurt niks. Deze moeten wel even zorgen dat ze goed vast zitten, die polen. Want anders dan... Daar is op 24 volt gauw bekeken, hoor. Nou, dit zit wel vast, hoor. Ja? Oké, nou goed. Ja. Oké, laten we draai maar om.
Het ding staat in zijn vrij, hè? Ja, anders dan zien we het ook. Dus. Dan komen we er zo snel dat hij ook niet staat te verwachten. Even zien. Doet hij iets? Gaat hij gloeien? Nee. Nu wel. Ja, hij gloeit gewoon. Pas op, want even wachten hoor. Hij gloeit gewoon. Oké. Okay. Nou ja, probeer het maar. Ja, oké. Okay. Goed. 21. Ja? Slagrelet doet wel, maar slagmotor doet het niet. Hij tikt ook niet. Dat is de uitzet. Ja, dat is de uitzetdingetje, dat hoor je. Dat werkt. Waar zit de startmotor dan? Daar, ik zit daar geen startmotor op. Oh, er zit geen draadje aan. Kijk hier. Het draadje is weg. Nee, dan... Dan doet hij het natuurlijk niet. Oké, laten we... Oh, hier ligt hij. Hier ligt het draadje. Kan je hem erop doen? Ja. Oh! Dat bedoel ik dus met die accupolen. Dat was niet mijn pol. Ah, dit is niet zo... Nou, kijk eens. Daarom, laten we ze maar gewoon even vastdraaien. Dat is niks meer 24 volt. En deze zat ook gewoon vast, hoor. Ja, dat is gek. Zit er geen corrosie op dit ding aan de binnenkant? Dat is zo'n 24 volt. Herkansing. De accupolen zitten allemaal vastgedraaid. Kijken wat hij nou doet dan. Probeer maar. Ja, klopt. Nee. Ik moet eerst maar gauw proberen rond te gooien meteen, hè? Ik ben benieuwd. Oh, nou joh. Die gaat het wel doen. Kun je gas geven? Dat kan ik wel. Of werkt dat niet? Blijft die hangen? Nee, natuurlijk zo. Maar hij is nog steeds aan het gloeien. Misschien toch even ontluchten dan. Oké, twee los. Ja, we hebben even een paar verstuiverleidingen losgezet. Kunnen we hem weer rondgooien. Kijken we even of die brandstof geeft daar. Dan weten we in ieder geval dat dat klopt. Ik heb ondertussen ook alvast even de multimeter gehaald. Die ligt daar. Kunnen we controleren of die inderdaad wel gloeit. Want hier zeg maar, daar bij de kop, daar zitten de gloeibougies. Kijk deze, dat zijn ziet van kleine bougietjes lijken het inderdaad wel. Steken eruit en zetten een kabeltje aan elkaar. Wat er gebeurt op het moment dat die gaat gloeien, de motor, dan zet hij hier stroom op, dus daar moet dan plus komen. Ja, die gloeibougies die worden dan heet. Dat is eigenlijk... Daar zit gewoon zijn weerstand. Dingen worden warm, die worden echt gewoon ja, bijna oranje heet. Maar dat kunnen we dus meten. Dus we kunnen even controleren of er stroom op komt. Maar wij hebben een heel chic meetapparaat, dus ja, we gaan gewoon gelijk even. Meten. Meten is. Kijk, dan doe je zo en dan hang je er gewoon aan zo. Ik zou gewoon het prikkertje daar zo op dat moertje prikken. Ik pak even een lamp erbij, je kunt het niet zo goed zien. Dat is mooi, nou hebben we ook de beelden bij het verhaal. Hè? Nou, dus hier zeg maar in de cilinderkop, daar zie je de gloeibougies zitten, deze dingetjes. Die zitten allemaal met een kabeltje aan elkaar vast. Op het moment dat je dan gaat gloeien, zet je daar stroom op. Dan worden die dingetjes warm. Er zit weerstand in. Ja, we kunnen even controleren of dat er überhaupt stroom op komt. Verder kan je ook... ja, spanning. Ja, het is goed. Goed, Dirk. Scherp. Verder kunnen ze ook natuurlijk kapot zijn. Hè? Dan heb je kans dat je hier dus inderdaad spanning meet. Maar dat ze het dus niet doen, dan kunnen we ook nog controleren. Maar dan moet je ze echt losschroeven. Dan moet je ze even stuk voor stuk kun je even met een draadje er aanvoelen. Als die dan vonkt, dan zijn ze in de regel nog vaak goed. Maar... Of je zet deze chic tang erom en je meet gewoon de stroom. Ja, maar dan weet je niet of die goed is, hè? Ja, want als de stroom loopt, dan doet hij het. Ja, maar dan kan je dus niet meten dan, want je hebt er dan meer, toch? Ja, begin je aan het begin en dan ga je zo... Ja, maar dan kun je alleen, eigenlijk alleen de laatste controleren.
Nee, want je wordt toch elke keer minder. Dan wordt het minder. Daarop, elke keer wordt het een beetje minder. Ja, die kan dat meten. Oké, nou laten we het gaan meten dan. Niemand, als hij gloeit en als hij spanning heeft, dan gloeit hij wel. Oh ja, je gaat er gewoon... Nee, dat is niet waar, hè. Dat is niet waar. Als hij daar, spanning heeft, is niet gezegd dat wat ruptie kan kapot zijn. Ik denk dat die bougies wel goed zijn. Denk het ook. Maar ik meet wel even spanning. We zetten hem aan. We gaan even meten. Oké, gloei maar. Ben je niet aan het gloeien? Nu. Hij doet het niet. Hij doet het niet? Nee. Oké, nou mooi. Dat is goed. Kijken we even wat brandstof hebben dan nu meteen. Ja. We zetten de leidingen weer even vast bij de pomp. We hebben eerst gecontroleerd of we daar brandstof kregen. Want daar heb je natuurlijk al heel snel brandstof op het moment dat hij gaat ontluchten. Maar ja, nu moeten natuurlijk de leiding nog. Dus we gaan die nu daar dadelijk loszetten. Nog een keer starten tot we daar ook brandstof hebben. Ja, zijn motor die ontlucht zichzelf niet zo best natuurlijk. Omdat die lucht die gaat werken als een veer in die leiding. Omdat je ze kan samendrukken. Dus dan, dat gaat zo maar niet. Als je hem aantrekt, lukt het overigens wel, hè? Lukt wel, maar dan moet je echt onnoemelijk lang starten. En aangezien die ook al niet gloeit... Dat wordt geen feest. Hey, ik weet niet of je het met de startmotor uiteindelijk ook voor elkaar krijgt. Misschien maakt het wel helemaal niet genoeg toeren dan. Gang hebben, dat zou best kunnen. Ja, deze maakt wel toeren, joh. Hij gaat hard, hè? Het lijkt wel zo'n Hilux. Tik. Japans, jongen. Oké? Ja, geef maar. Ik geef hem aan jou. Ik ga even aan de sleutel draaien dan. Dan moeten we wel even laten draaien. Ja, dat duurt wel even. We moeten die schroevendraaier vastlassen aan de contactslot. Ja, nog eentje kapot maken. Ben je hem alweer kwijt, jongen? Ik loop de hele tijd weg terwijl ik het ding in mijn hand heb. Kijk, komt hij dan. We gaan het doen. Nu nog even een draadje. Want dan gaan we met een draadje gloeien. Dan gaat hij het zo doen, hoor. Dan loopt hij dadelijk van eigens. Daar is hij, onze gloeiinstallatie. Daar een startkabel op de plus van 24 volt. En dan gaan we hem daar. Wordt spannend. Hij gloeit. Oké, als jij de camera daar zet. Ik zet hem hier neer. Ik ga kijken of de schroefdraaier nog op zijn plek ligt. Oh, dat is altijd spannend bij jou. Nee, die ook niet. Jawel, dat ligt er wel. Nee, ik ben er ondertussen al aan het gloeien. Ja? Nee, wacht even, want als hij nou... Ik laat hem los, dan zit de tussensnoer hier aan. Kijk. Ja. Oh, dat ja. Kijk, goeie. Hey. Hij loopt wel, maar ik zag geen oliedruk op de meter. Oh? Dus, nee, oliedruk. Oh. Hij liep ook niet stationair. Nee, maar dat is nog niet zo spannend. Maar ik wil even weten dat die oliedruk toch wel zeker goed is. Of dat het metertje niet goed is. Omdat als we geen oliedruk hebben, dan had hij... Hij liep wel goed, zeg maar. Het is niet dat hij... Alles waren alle zes die cilinders voor zijn werk omhoog. Hij liep hartstikke rustig, dat vond een beetje lief wel. Ja, dat wel, een beetje wakker worden. Maar waar pakt hij zijn oliedruk, Lars? Ja, maar dat is waarschijnlijk elektrisch, hè? Moedelijk. En dan zit er gewoon het draadje er niet op. Ik denk dat we wel mogen vanuit gaan dat hij wel oliedruk heeft, hoor. Ik denk het wel, maar ik wil het wel eigenlijk zeker weten. Nou, dit zijn makkelijke reparaties. Ik denk dat die nou ook weer gloeit wel. Zo. Dat is ook opgelost. Er hangen gewoon allemaal draadjes los. Is dan het draadje van onze olie...
meter, drukmeter dan ook eraf. Is dat dit gewoon? Dit is hem. Ja, die zit wel vast. Die zit wel vast, ja. Dat is een groot ding wel. Ja, dat is het, maar het is een sensor, het zegt een weerstand die erin zit. Maar hij gaat, dat draadje, maar die gaat naar de filter toe. Nee, die gaat hier de kaalboom in. Die gaat naar de kaalboom. Die gaat de kaalboom in. Ja. Zo, dan zetten we het luchtfilter even terug. Dat scheelt misschien een beetje voor het lopen, maar... De koppeling fixen. Ja, die moeten we even ontluchten. De motor loopt, maar ja, we weten natuurlijk nou nog niet of dat die ook rijdt. Dat kunnen we nog niet testen, want we hebben nog geen koppeling. Kijk hier, dit is een beetje het probleem. Kijk. Dat is een lichte koppeling. Soepel hè, extra luxe. Nee, daar heeft het mee te maken. Dat is een hydraulische koppeling en dat zit lucht op. Hier zit het een vatje. Daar zit ook niet veel in. Dus dat kan sowieso niet werken natuurlijk. Laten we daar eerst bijvullen en dan kijken of het dan wel doet. Erik. Ja, let jij wel een beetje op met die remvloeistof? Ja, de kleding. Remvloeistof, daar moet je altijd goed mee opletten als je erbij vult. Want dat lost dus namelijk autolak op. Dan gaat het roesten. Oh, Dirk! Oh, nee! Oh, shit, gaat dat zo snel? Man. Oh. Dit was net nog een schitterende wagen. En nu is het al helemaal zo. Nee, ja, dat zit daar handig, hè? Hier zit wel vloeistof in, hoor. Nou, dat is niet veel. Nee, ik zei niet dat het veel was. Oké. Okay. Hij is vol. Dat zit dus zo. Kijk, hier. Daar zit dus het pompje. Dan gaat er een leidingje, die gaat erachter, die gaat naar deze kant van de motor. En dan daar, zeg maar, daar achterin, daar, je kan hem bijna niet zien. Maar daar zit nog een cilindertje en die bedient de koppelingshefboom. Dus laten we hem... Ik denk eerst hier het pompje ontluchten. Oké, laten we dat doen. Er zit hier een ontluchtingsnippeltje op. Er zit daar ook al zo'n snippeltje. Daar zo.
in het midden van het scherm. Ik heb geen handen meer vrij om het aan te wijzen, maar dat is een ontluchtingsnippeltje. Die gaan we ontluchten door een aantal keren op de koppeling te pompen. Koppelingspedaal beneden houden. En dan moet hier de tweede man hier even het nippeltje loszetten. En dan vooral zorgen dat je nergens van die vloeistof morst op je carrosserie. Nou. Of wegspoelen met een heleboel water of zo. Maar zeg maar gerust. Okay, ik ga even meehelpen. Even het pompje eraf. Even eens kijken. Het lijkt wel dat hij ingedrukt blijft zitten. Dat hij daarom niks meer doet. Dat is hem, de patiënt. Ja, hij blijft zitten of niet? Ja, het pluntje zit vast. Hij zit ingedrukt. Dan moeten we inderdaad gewoon even uit elkaar pakken. Dat is niet zo moeilijk. Kunnen we ook een compressor erop zetten. Ja, dat klopt. Maar er zit waarschijnlijk allemaal troep in. Ik denk dat we hem gewoon even uit elkaar moeten pakken, het beste. We hebben hem los, onze pomp. Nou, we zien al een probleempje. Kijk hier. Er gebeurt niks. Daar, dat dit... zie je trouwens niet goed. Wacht, doe nog eens even opnieuw. Ja. Je ziet het. Dit stokje, dat beweegt gewoon los. Het pleurtje wat er binnenin zit, die zit gewoon ingedrukt. En dat was het dan. Dus hij zit vast. Dus laten we even kijken. Een beetje schoonmaken. Zien dat we het pleurtje gangbaar krijgen. En dan nog een keer proberen. Zo, clipje eruit. Zo. Ja, wat we dus al dachten. Het plungertje zit helemaal beneden. Die beweegt niet. Wat we gaan doen, we gaan hem even zo in de bankschroef zetten. Dan gaan we hier voorzichtig een beetje druk op zetten. Dan schiet hij eruit. Maar dan moet je dus inderdaad goed opletten. Want die schiet er echt uit, zeg maar. Die ben je kwijt als je hem zo doet, zeg maar. Dan moet je zo naar mijn gezicht ervoor. Dat gaat echt hard, jongen. Dat schiet zo hard. Dat is verschrikkelijk. Als je eruit komt, hè? Dat is ook nog een vraag. Tuurlijk. Zo. Oh. Komt daar langs eruit. Hij loopt gewoon vlotjes door. Er komt eigenlijk nog geen beweging in. We gaan kijken of we hem voorzichtig iets verder kunnen drukken. Dan kunnen we de compressor wel weer terug persen natuurlijk. Ja, kijk. Dat doet hij. Hey, maar dan lijkt het wel of hij het gewoon doet. Ja, maar hij komt niet terug. Hij komt niet terug inderdaad. Dus hij doet het ook wel. Ja, maar hij kan hem zo ook wel indrukken denk ik zelfs. Nou, dat is toch... Die bankschroef is sterk. Ja, dat ging toch wel echt zonder moeite. Kijk hier. Nou zit je aan het eind. Dat is goed, want dan maar kan dan ik hem nou... Dan is afgesloten als het goed is ook. Precies, dus dan zou hem nou wel met de perslucht. En dan schiet hij waarschijnlijk wel helemaal uit. Als hij eenmaal wat gang heeft en hij is in beweging, dan doet hij het wel. Zou ik denken. Nou, toch nog weer zo... Oh, er zit wel druk op. Ja. Ik hoorde wel iets. Hij bewoog, jazeker. Maar het hoorde nog niet echt als een... Kijk eens. Oh, hij komt wel. Dan moeten we weer terug duwen. Ja. Nou, zo zijn we goed bezig. Kijk. Hey, kijk eens. Ja, hij begint te komen. Hij doet het al. Hij moet nog wel... Ik zou er even WD-40 in spuiten. Dat zou ik niet doen. Dat vindt zo'n ding niet lekker, hoor. Nee? Nee. Kijk. Maar hij moet er helemaal uitschieten, hè? Nee, daar houdt dit schroefje dus tegen. Oh. Hij schiet er niet uit. Maar hij hoeft er ook niet uit, want hij doet het gewoon. Hier. Moet je even je hand en vinger hierop haken, heeft hij ook pomp. Dat was... Helemaal goed. Ja, even daar uitspuiten die rotzooi en dan... Hey. Oké, laat hem aansluiten. Oh, je knoeit. Dit is goed. Kijken. Oh, duw je hem in? Minimaal. Ja, dit klinkt lekker hoor. Die doet het toch?
Deze heeft, hij heeft er weer een goede zin van gekregen, dit pompje. Gaan we het doen? Ja, ik denk dat we even moeten ontluchten. Oké, okay, hij zit hier erop. Heb je al druk? Er gebeurt van alles in het vatje daar. Maar bij je pedaal nog niet. Ah, hij bouwt niet echt druk op. Oké, okay, als jij hem even een paar keer pompt en dan onderin houdt, dan... Ja, ik heb hem onderin. Ja? Het niveau zakte wel wat, geloof ik hier. Ja, ik heb hem vast. Heb je hem vast? Nee. Ja? We krijgen hem niet ontlucht. Het lijkt erop dat toch het pompje niet helemaal in orde is. Kijk, hij bloebelt hier ook de hele tijd vloeistof terug op het moment dat ik hem intrap. En dat is eigenlijk niet de bedoeling. Het is de bedoeling dat die vloeistof natuurlijk langs de leiding daar naar de koppelingscilinder toe trapt. Maar dat doet hij dus niet. Oké, dus laat hem... toch nog een keer eraf halen, uit elkaar halen dan. Kunnen we de afdichtingen bekijken. Ja, waarschijnlijk zal daar dan iets niet in orde mee zijn, toch? Daar is hij alweer, de koppelingscilinder. We halen hem dan toch maar eenmaal uit elkaar. Hopen dat hij dan wel doet, hè? Inderdaad, anders moeten we een ander pompje daarvoor gaan vinden. Of we maken met stang. Ja, dat kan ook nog. Kan wel, denk ik. Hij komt wel gewoon helemaal naar buiten, die hefboom. Ja? Ja. Volgens mij wel. Ja, lekt ook, dus niet oké. Okay. Ja, je hebt ooit wel eens dat je... Kijk, hier zit gewoon een hefboom. Die komt uit het koppelingshuis. Daar zit het cilindertje. Maar je hebt ook heel vaak, als er een hydraulische koppeling is... dat er een druklager in zit dat hydraulisch is. Waar dus eigenlijk gewoon een... Ja, een hol vijzeltje eigenlijk. Een holle cilinder. Die zit rond de priesas. De as van de versnellingsbak. En ja, dan komt gewoon een lager zelf naar buiten... Maar hier is het gelukkig met een hefboom gemaakt, dus we kunnen daar heel gemakkelijk iets anders aan knutselen ook. Dat heb ik nog nooit gezien. Zo'n druklager? Nee, heb ik nog nooit gezien. Oh nee, ja, dat is gewoon als je dan in de bak kijkt, ja, zie je dan kan het me wel voorstellen. Druklager. Ja, kijk, wat een versnellingsbak liggen hier toch? Dan heb je gewoon een hydraulisch druklager. Dat klopt. En dan heb je een probleem als je kapot. Oh, hier, kijk. Hier zie je het, ja. Dat is een druklager. Kijk. Zo zit dat. Dit is de versnellingsbak. Hier zie je dus de priesas. En wat je daar zo ziet, dat ringetje, dat is een lagertje. Kijk, en die kan zo bewegen. Ik zou het dus wel donker zien. Ja, zo. Kijk, als je dan op de koppeling trapt, dan gaat hij naar voren toe. En ja, dat kan dus met een kabel, zoals in dit geval. Dan trekt hij gewoon een kabel aan. Dan heb je nog een hydraulische variant. Dan zit er gewoon een hydraulisch cilindertje die dan tegen die hefboom aandrukt of eraan trekt. En dan heb je ook nog een variant, dan zit dus daar echt een hydraulisch druklager en dan komt er gewoon alleen een leidingje naar buiten. En als die dan lek is, dan heb je een probleem, want dan moet je versnellingsbak dus eraf. Tenminste, ik heb nog geen auto's gezien waar je dat kon doen zonder de bak eraf te halen. Maar... Ja, die hydraulische... Of de motor eruit. Clipje eruit. Stangetje eruit, niet kwijtmaken. Pam! Ja, nu helemaal eruit. Dan komt hij er als het goed is al uit. Ja, we moeten een schroefje er nog. Oh ja, dat schroefje. Ja, kijk, daar zit dus een klein schroefje. Die voorkomt waarschijnlijk dat het pleurtje eruit kan. Ik moet een beetje indrukken. Want misschien ja, hij staat een beetje onder de ja, er zit spanning op. Nou, als het goed is, kan je hem uit elkaar pakken. Vind je het spannend? Kijk hier. Spannend, spanning. Oh. Daar komt hij al, zie je. Oh, ik zie het al. Ja, helemaal kapot. We zetten helemaal naar de ballen. Nee joh, ik weet het niet. Wacht even, we zien het al. Zo, dit is een lange viering. Oh, dat is wel een bouwwerk. Ja, het is een beetje vuil. Kijk, hier zie je het. Dat is niet oké. Ja, toch de afdichting zelf is nog wel heel volgens mij. Dat ziet er wel goed uit, hè? Ja. Maar ik ben benieuwd hoe dat hier binnen eruit ziet. Daar zit dan een omboring of zo, tenminste. Wacht even. Waar sluit hij dan het dingetje mee af? Met die eerste. Oh, en hier zit een terugslagklepje, denk ik of zo.
Kijk daar helemaal vooraan bij de veertje. Die gaatjes. Ja, ik kijk niet op het scherm, zo. Dat zal wel een soort van terugslagklepje moeten zijn. Dat zal wel niet werken dan. Laten we even erin schijnen. Ja, oké. Okay. We hebben het probleem gevonden, het is opgelost. Kijk dit ding. Dit dekseltje zat hier daarnet zo op. Dat heb ik even voorzichtig eraf gefreugeld. Je ziet hier die tandjes, daar werd hij een beetje mee op zijn plek gehouden. En dit dingetje wat hier zit, dat is een klepje en dat bewoog niet meer. Die hebben we net een beetje gangbaar gemaakt, nou doet je het weer. Je ziet dit eigenlijk. Dat is een rubbertje. En dat rubbertje, dat dicht dit zo af. Kijk, en hier doorheen zit een gat. Dat is een gaatje geboord, heeft daar een aanboring. Dus wat er eigenlijk gebeurt, op het moment dat het cilindertje naar achter gaat zo, dan gaat de vloeistof hier zo, woep, gaat hij naar deze kant, gaat hij voor de plunger zitten. Dan vervolgens, als je dan de koppeling intrapt, dan gaat deze dus terug dicht, want die drukt ook een klein veertje tegen. Dus als dit aanboringje is afgesloten, en dan deze machet natuurlijk, die dicht dan heel de plunger af in het cilindertje en dan duwt hij zo die vloeistof weg. Maar ja, wat we net zagen was toen wij op de koppeling trapten, zagen we een straaltje vloeistof in het reservoir omhoog spuiten. En dat is gewoon omdat dit klepje open bleef staan. Dan ging de vloeistof van hier, zeg maar, roep, daar gewoon daar langs eruit. Dus dit zal het probleem moeten verhelpen. Oh, zo, dat ziet er schoon uit. Ik zie hoe schoon dat is. Mooi, hè? Nou, doet je het wel als het goed is. Kijk, dat ziet er goed uit. Er komen belletjes uit. De vloeistof zakt. Ja, we kunnen hem even echt ontluchten. Dan even daar voor die nippel even wat... Dat is wel zo verstandig. Dan zijn we sneller klaar. Maar hij duwt er wel elk pompje weer. Ja, als je hem lang genoeg zo pompt, doet hij het ook. Maar het duurt wel lang, hoor, denk ik. Oké, we doen het wel even op de officiële manier. Oké. Nou, er is goed nieuws en er is slecht nieuws. Onze koppelingscilinder doet het. We hebben druk. Maar hij voelt meer aan als een soort van rempedaal. De koppeling ontkoppelt niet. Daar hebben we nog even een andere uitdaging. Dan moet waarschijnlijk heel de motor eruit. Ja, nou ja, nee, dat hoeft niet. Want we willen toch deze hut eraf slopen. Oh, dit is een los cilindertje. Ja, ook al. Ja, het kan zijn dat die vast zit. Ja, of de... Of de hefboom. De hefboom, maar de hef... Ja. Of de koppeling. Ja. Zit vastgeplakt. Ja, mogelijk. Dat is het, die heeft vaak nog vast zit. Ja, dat is eigenlijk... Dat weet ik niet of het is, hoor. Nou, die koppelingscilinder kunnen we heel makkelijk proberen. Ja, ik denk dat we gewoon eerst de rest eraf moeten halen. We staan anders te knoeien. Ja, nou, we kunnen een gatje in de tunnel slijven, toch? Daar. Ja, maar als hij het niet doet, dan gaan we alsnog de hut eraf halen. Ja, dat is zo. Nou, dan slopen we hem toch uiteindelijk helemaal. Alleen, nou kunnen we nog kijken of hij rijdt en zo. En dat dan niet meer. Dan moeten we hem eerst helemaal ombouwen. Ja, dat is. Nou, dat hoeft niet, want de dingen kunnen toch gewoon nog laten zitten te poken. Ja, we kunnen. Ja, ik wil zeggen, dan hebben we onze kabelbomen zo niet meer. Maar ja, die kabelboom kunnen we ook gewoon eruit vogelen. Ja, we moeten die ook gewoon weg. Gewoon eruit frutsen. Waarschijnlijk zit dan een paar grote stekkers. Kijk, er zit daar vanaf weinig kabelbomen in, hoor. Daar is hij, hè? Vind je het spannend? Nou, hier hebben we dan de andere helft van ons hydraulische systeempje. Zo. Daar is de koppelingscilinder. Dat is het deel wat daar bij de versnellingsbak zat. Ja, maar dit is wel een... Is hij een beetje gekrokant? Ja, ik denk dat deze vast zit. Geroest. Maar kijk, dan kreeg hem dus ook niet met de compressor eruit. Ja, joh, natuurlijk wel. Ja, we gaan hem eerst indrukken, denk ik. Dat denk ik wel. Hij zat uit nu. Hij is uitgeschoven, veel kans. Nee. Oh, dan moet je hem alleen maar in elkaar drukken. Dat weet ik niet hoor, hij is niet uitgeschoven. Hij zit gewoon... Nee, want er zat geen veerdruk op toen jij hem eraf haalde, of wel? Nee. Nee, ja, nee, dan is hij gewoon in. Hij zit gewoon vastgeroest. Oh jee, nou dan moeten we... indrukken. Oh, oké, okay. De operatietafel. Nou, kijk of dat er beweging in komt.
Je vindt het spannend, hè? Ja, we zaten wel daar. En we hebben daar net al best wel hard op getrokken. Oh, laten we eens deze er even uit. Dat zou ik wel doen. Daar is hij. Bij de pijnbank. Daar is ook weer de bout. Oh, maar kijk of we hem in kunnen drukken. Ja. Ja, ja. Druk hem maar in. Ik zou hem in ieder geval in het midden zetten. Ja, ik kan nog wel harder drukken, maar... Dan is dadelijk alles kapot. Oh ja, hij zat een beetje vast, zeg maar. Ja, dan weet ik niet wat daar gebeurde. Volgens mij ging niet het plunger erin, hoor. Ik denk dat hij stuk is. Sorry. Jawel, hij is een beetje bol. Ja, ja. Nee, dit... Het is een roestig ding. Hé, hey, maar je kunt... Gewoon zo, eruit slaan. Boos, eruit tikken, ja, dat zeker. Dat gaat gewoon. Oh, dan gaan we dat... Ik ga hem eerst oppoetsen. Ik zou hem eerst even oppoetsen. Ja, met een beetje schuur. Met schuur. Dat is de goede maat. Oké. Ik ben benieuwd. Kijk of het weer uitkomt. Ik denk het niet hoor. Er zit nog best wel veel roest tussen. Je moet je voorstellen dat plunjertje, dat is eigenlijk een heel stuk gewoon van die as of van zo'n prop en dan komt pas die afdichting. Ah, het zit ook helemaal vol roest natuurlijk. Daar zit natuurlijk veel chap tussen, ja. Zeker. We kunnen hem warm maken, dan is gelijk alles kapot. Gelijk de afdichting om zeep. Dat wel. Ah. Dan zijn we weer met ons remcilindertje. Hij is wel ingegaan, hè? Zo is het. We hebben hem iets ingedrukt, we hebben hem wat opgeschuurd, daar wat zover we konden. We gaan nu proberen om hem met de vloeistof eruit te persen. We hebben net niet heel hard gedrukt. Omdat hij natuurlijk, ja, we wisten niet zeker waar hij vast zat. Misschien zat wel het mechanisme zelf klem of zo. Maar dat ziet er gewoon goed uit. Die beweegt wel. Het is alleen het cilindertje hier. Daar. Dus we koppelen hem even terug aan. En dan kunnen we gewoon door middel van de vloeistof eruit persen. Hè? We gaan hem hydraulisch eruit persen. Wop! Ja, dan komt lucht eruit. Hij is wel gegaan volgens mij iets. Ja. Oké, heb je hem ingetrapt? Ja. Ja? Ja. Zit er nog olie in? Dat is een goeie om even te kijken, ja. Dat zit nog wel in, maar het houdt niet over. Scheutje erbij doen maar, denk ik. Ja. Oké, nou, dan is het nou heel hard trappen gewoon. Ja, en niet in de buurt van staan van het ding. Ja. Kijken. Hij komt wel. Hij komt eruit. Zo. Hij gaat steeds soepeler. Ja, hij is los. Hou maar. Ja. Hij is los. Nou doet hij het. Oké, nou de rest doen we daar wel. Dan halen we hem weer uit elkaar, denk ik. Ja. Een keer opschuren. Ja, we hebben hem nou dus net met vloeistof eruit gepompt. Ja, daar ben je natuurlijk kaai sterk. Dus we hebben nou het plunjertje los. Dus nu kunnen we hem uit elkaar halen. Ja, perfect zo. Oh, het is goed gelukt. Beetje opschuren en dan terug in elkaar. Dan werkt dat ook weer. Er komt een bruine chap uit. Ja, dat is al wel. Oh, dan kunnen we rijden. Dan doet hij het, ja. Ha! Als het goed is dan toch. Hè? We hebben alleen nog geen koeling, maar ja. Ja, het is koud zat buiten. We hebben in ieder geval wel Arco of zoiets. Cabrio. Daco. Oeh. Right. Oh, maar dat is niet verkeerd. Dan moeten we dit gewoon opschuren. Dat is het. Nou, hier zien we hem, hè? Het plunjertje. Kijk, dit zeg maar, dat is gewoon het plunjertje. Daar zie je de afdichtingen zitten. Dat is een machet. Ja.
En dat is het cilindertje. En daar zat roest in. Zit. Ja, het is al een beetje weg. Maar die moeten we even opschuren. Zodat die weer mooi glad is. En dan zetten we weer terug in elkaar met wat vet. En dan is het goed genoeg. Als dit nou je auto was waar je elke dag mee moest rijden, dan zou ik adviseren om er gewoon een nieuw cilindertje op te zetten natuurlijk. Maar voor ons is dit prima zo. Kijk. Oh, je klinkt zo goed als nieuw dadelijk. Nou, dat is toch gewoon keurig nieuw. Schijn er eens in. Komt-ie. Nou, kijk. Mooi toch? Ik denk dat hij het zo meteen wel weer doet. Die doet het wel. Oké, de dingen schoonmaken. Pleurtjes schoonmaken. Met vast, een beetje vet water. In elkaar blubberen. En dan jas hem erop. Weet hij het? Een beetje montagevet op de afdichting. Ja hoor. Even dat ding er nog tussen wel, die veer. Oh, ja, oh, die veer niet vergeten, ja. En dan is hij klaar voor gebruik. Zo doen ze dit denk ik in de Nissan fabriek ook gewoon. Ik denk het wel. Nou. Oké. Okay. Oh, nou beweegt hij soepel. Ja. Dat komt er niet uit. Jawel. Hier. Oh. Kom, snel monteren. Vloeistof erin. Gas. Oké. We hebben de koppelingscilinder weer terug gemonteerd. Hij is ontlucht. Het lijkt erop dat hij het doet. Hij voelt alleen een beetje gek aan. Want je hebt normaal als je de koppeling intrapt, dan heb je op het laatste een beetje een zwaar punt. En dan één keer gaat hij lichter, zeg maar. Dat je hem echt over het dode punt heen trapt. Dat is fijn, want dan is het niet zo zwaar om de koppeling vast te houden als je even stil moet staan. Maar we gaan gewoon kijken of hij het doet. Overigens moet je de koppeling niet vast blijven houden als je ergens heel lang moet wachten. Dan moet je hem gewoon eens vrij zetten, anders verneuk je je druklager. Dat is daar niet goed voor, als je dat te lang doet. Mooi. Zou hij nog starten? Wellicht. Tuurlijk start hij nog. Maar dan moet ik wel even... Hij staat al best lang stil natuurlijk. Ik moet... Ja, maar ja. Best lang stil. Hier lacht hij om, die auto. Hoe lang zou het ding stilgestaan hebben? 2 minuutjes. Nee, een uurtje. Even kijken. Is dat vrij? We hebben gewoon de accu's vastgelaten. Nou, hij gaat gloeien. Dat zag ik wel. Maar we kunnen ook dit stangetje weer aankoppelen. Ja, zie je, nou kan hij wel een snelling. Ja. Snelling zijn er allemaal. Hij komt gewoon niet vrij. Dat is het dus. Hij moet gewoon nog meer ontlucht worden. Oké. Okay. Misschien bij de pomp een keertje doen. Ja.
het, hè? Mooi, hè? Ja, nou gaat hij het alleen maar beter doen. Nou kan het werk pas beginnen, hè? Nu hebben we een goede rijende basis. We weten nog niet of dat hij remt, maar daar, dat komt wel goed. We kunnen altijd nog een voetbaltje steken, natuurlijk. Hij remt volgens mij altijd. Dat zou goed kunnen. Het zal remmen vastzitten. Het ding heeft natuurlijk lang stilgestaan ook. Zijn dat trommelremmen zeker? Voor schijven volgens mij. En achter trommels. Dat zijn volgens mij schijven. Zijn dat ook trommels? Nee, dat zijn wel schijven. Oké, die zitten vast dan. Schoof die of rolde die? Ja, rolde toch wel? Ja, rolde wel, maar een beetje zwaar. Als de kop erin trapt, viel die gelijk stil eigenlijk. Ja, ja, maar dat is logisch ook wel. Ja. Goed. Ja, die hut er al dan, denk ik. Ja, denk het ook, hè. Het staat al nagenoeg allemaal los. Ik heb net alle bouten er al uitgehaald. Hier kijk dit dan. Hij is, dat staat gewoon al los. Dat was het bekertje met remvloeistof. Niet waar. Nee, die staat daar. Ja. Dat waren de oorkappen. En dan nu. De leidingen en zo. Even nog een belangrijk dingetje: koffie drinken. Oh ja. Nou, we gaan nu de bovenkant eraf halen, de hut. Tenminste, we gaan hem loszetten. Vandaag eraf halen zal niet meer lukken, denk ik, gezien de tijd. Maar we kunnen wel de kabelboom overal losmaken. Hier onder het dashboard en zo moet ook het een en ander los. Want daar ligt de kabelboom, komt naar binnen, die gaat naar de stuurkolom toe. Dus uiteraard naar het dashboard zelf. Dus dat moet allemaal losgehaald worden. Deksel bij die versnellingspoken losmaken. De bouten zijn rondom allemaal al los van de hut. Dus die zou er al af moeten kunnen. We hebben uiteraard daar nog wat cilinders zitten. We hebben onze koppelingscilinder bijvoorbeeld zitten, daar de rempomp uiteraard. De pedalen zitten daar natuurlijk, de gaspedaal moeten we losmaken. Stuurkolom losmaken langs binnen. Oké. Laten we maar gewoon beginnen. Laat ik mijn gouden camera wegleggen en mee gaan schroeven. Man, we hebben niet zoveel geluk, hè, met onze Hilux. Het is gewoon een stuk boom opgewaaid. Hey, weer een deuk erbij. De stekker is vast. Ja, maar die stekker is niet het probleem. Het is deze juist. En daar ging het ook. Ja, daar ging het me ook juist om. Wacht, dan moet ik langs hier doen, denk ik. En dan gaat hij al. Kijk. Oh. Wat een mooie klokkenset. Jongen. Hij heeft weinig gekregen, ja, inderdaad, hè. Nog geen ton. Ja, of er staat een miljoen op, maar dat lijkt me ook sterk eigenlijk. Anders stuk een deel van die. Zo, ja. Gaspedaal. Dan moeten we even de koppelingen eruit. Oh, komt al, denk ik. Zo, alles is ontkoppeld. We kunnen de hut eraf gaan pakken. Maar, dat gaan we morgen doen, want het is ondertussen alweer tijd. En we moeten nou zelf de video ook nog even editen en uploaden en zo. Dus we gaan het afsluiten. Maar we moeten nog eerst even de reacties lezen natuurlijk, hè. Dit zijn de reacties van de vlog van vrijdag, nummer 152. Daar staat bovenaan, Keilenbak, Dirk, kappertje gepakt. Lekker, man. Oh, ja. Hoe dan nou? Ik was geknipt, maar jij ook, hè? Oh, nee. Oh, ja, wel. Dat klopt. Ik heb ook mijn haren weer een beetje
laten kortwieken. Ja, ik moest verwijderingsbijdrage betalen hoor, deze keer. Echt? Normaal krijg je daar geld voor. Wat een vracht. Ja, precies. Hey, Dutch World War II Hunter zegt, de plaat is er. Dankjewel Milo, like zodat hij dit ziet. Dat was natuurlijk die, dat deksel van die munitiekoffer. Dus die is, is binnengekomen. Ja, munitiekoffer. Ja, dat is. Ah, mooi. Nou, top. Even kijken. Liam Bayen zegt, wat als jullie nou eens al als merchandise een goede werkjas verkopen? Altijd handig, zeker met dit koud weer. En het is natuurlijk altijd leuker als je jas van je favoriete YouTuber is. Hey, nou super. Nou, ik zat wel te denken om die groene jas die ik had, om die als merchandise misschien wel in de webshop te zetten. Dat is wel een hele fijne warme jas. Dat, misschien is dat wel een goed idee. Ja, okay. Ja, deze jas, daar moeten we eens kijken. Dat moeten we dus even met Indy bespreken natuurlijk. Want ja, dat is ook een Indy werkjas. Daar komt je ook vandaan volgens mij dus. Ja, ik heb ze dan, als jij eerst je jas eens een keer schoon gaat maken. Zal ik jou eens vertellen, hij is dit weekend in de was geweest, hè? Echt zonder gekheid, maar hij wordt gewoon niet meer schoner. Dan moet je het misschien vaker doen. Of had je het eerder moeten doen? Nou, dat weet ik niet. Of je moet minder hard werken. Ja, dat klopt. Dat zal het niet aan liggen in jou. Gewoon een beetje zo staan te steunen op een hark of zo, een beetje dan, zo met die jas. Dat is ook goed, zijn die jassen ook goed voor? Dat lijkt, maar dat is wat jij normaal doet. En hoe kan op een hark? Nee. Hoe kan het dan zo vies zijn? Ja, doe maar zo, Dirk. Oké. Flappy, dit zijn natuurlijk de reacties op de postvlog, hè? Oh ja. Van zaterdag hadden we nog een postvlog. Postvlog nummer 20 alweer. Hebben we al 20 keer gedaan dan. Echt? Dat is toen al bijna al een half jaar. Dat doen we elke week, hè? Flappy. Hey, die zegt, Master Milo moet voor oud opnieuw een karbietkanon maken. Like deze post als jullie dit ook willen. Dat gaat niet, denk ik, hè? Een karbietkanon maken. Dat is illegaal, of niet? Ja, volgens mij is het erfgoed of zo, hè? Eigenlijk mag het niet, want je hebt natuurlijk een vuurwapen in feite. Ja, want je hebt een brandbaar gas waar je mee iets afschiet en dat mag niet. Dan moeten we het niet doen als het niet mag. Nee, daar moeten we mee opletten. En dadelijk dan krijgen we geen papieren meer voor de kanon, omdat wij hier zelf vuurwapens staan te bouwen. Dat zou toch heel erg jammer zijn. Kunnen we wel zelf een vuurwapen bouwen om op onze tank te zetten. Dat dan weer wel. Nou goed, maakt niet uit. Hey, Jochem Hoog Antink, die zegt, ik heb dat grote pakket gestuurd. Ik heb jullie een mailtje gedaan. Ik was vergeten een brief bij te voegen. PS, ik heb via Ali ook nog een paar grote stukken plukschuim opgestuurd. Hopelijk komen die binnenkort ook binnen. Nou, ja, dankjewel Jochem. Maar wat was het nou? Dat grote pakket was dat, dat remmenreiniger vulstation. Vulstation. Ja, dat is een heel apparaat, ja. Oké. Okay. Night Duty. Hey. Is Night Duty? Van de site, ja. Dat is van de site. Die zegt, oef, het accepteren van random USB-sticks kan gevaarlijk zijn voor je computerveiligheid. Dat klopt, we hadden een USB-stickje gehad met wat foto's erop. Dus bij deze ook het verzoek, als je foto's wil sturen, kun je ze ofwel via de mail sturen, of als je ze in de postvlog wil laten zien, print ze gewoon even uit. Want inderdaad, USB-sticks, dat kan onveilig zijn blijkbaar. Oké, hey, mensen, ik zou zeggen, hartstikke bedankt voor het kijken naar deze vlog. En ik zou zeggen, kijk morgen weer. Want dan gaan we natuurlijk weer verder met dit project voor de RAI-vereniging en OOC. En mocht het nou zijn dat jij zelf ook aan de slag wil met allerlei brute voertuigen en zo. En denk je van, ik kan ook wel een hele mooie opbouw maken voor een vrachtwagen. Het zal een stuk minder roestig zijn als dit allemaal, denk ik. Maar dan moet je eens even kijken op de website. Staat ook onder in de beschrijving dus. Mensen, bedankt voor het kijken en tot de volgende.